Carnaval, het feest van de zotheid. Van hossen en zingen tot je schor bent. Het volksfeest waar rangen en standen wegvallen en iedereen verbroedert. Pleinen en kroegen zullen vollopen. Het feest gaat losbarsten, want het carnavalshart klopt sneller dan ooit. Dit is Lars Jennissen, 21 jaar. Ja, en je moest dit. En dan moest je hem de lucht in gooien en dan moest je hem weer op gaan vangen. Maar dat lijkt me gevaarlijk. Daar zou ik een stuntman nu voor in moeten huren, denk ik. En dit is Lars toen hij 12 was. Hij speelt de hoofdrol in een film over carnaval. Ik heb me gewoon een keer opgegeven voor een castingbureau. En toen zochten ze een jongen van rond de 11, 12 jaar oud. Die uit Brabant kwam en een beetje een Brabantse tongval had. Dus een klein beetje een zachte G, maar niet heel plat praten. Toen ben ik het dus geworden. De film Alles Mag gaat over een jongen die ervan droomt om bij de majorettes mee te lopen. En die droom komt uit. Het was de mooiste optocht ooit. En ik was nog nooit zo gelukkig. En als Brabantse jongen van 12 weet Lars precies wat carnaval is. Het jaar daarvoor was hij nog jeugdprins. Dan ben je eigenlijk gewoon vanaf de vrijdag tot en met de dinsdag ben je druk bezig met carnaval vieren. Met het kleine beetje ervaring in de spotlights als jeugdprins stapt Lars daarna als hoofdrolspeler een echte filmset op. Vanaf toen kwam je een klein beetje in een achtbaan terecht. Alles draaide ook echt om mij en om mijn tegenspeelster. Dus als wij zeiden we willen soep, dan kregen we soep. Of als we zeiden dat we heel eventjes ergens een filmpje wilden kijken of zo, nou, dan werd dat ook voor ons geregeld. Dat was top. Je werd helemaal in de watten gelegd op die set. Ja, dat was wennen dat toen ik thuis kwam het niet allemaal weer om mij draaide. In de film heet Lars Tycho. En als zijn vader met carnaval vreemd gaat, heeft dat voor de jongen grote gevolgen. Ja, omdat zijn ouders scheiden gaat hij terug met zijn moeder terug naar Amsterdam. En daar houdt hij een spreekbeurt over carnaval. Er is één scène dat Tycho aan het huilen is. En dat was wel even moeilijk om dat te doen. Maar uiteindelijk is het me wel gelukt om helemaal zelf te huilen. Hoe heb je dat gedaan? Ja, ik heb gewoon aan hele zielige dingen gedacht. Het was ook een lange dag, dus... En daarom woon ik nu in Amsterdam. En zijn mijn ouders gescheiden. Nou, zijn er nog vragen? De film boekt internationaal succes en dingt in New York mee naar de belangrijkste televisieprijs, een Emmy. Ja, toen werd dus op een gegeven moment Anything Goes, wat de internationale werktitel was voor Alles Mag, werd omgeroepen. En toen was er natuurlijk één groot feest. Wel bijzonder, hè? Je eerste film. Ja, en tot nu toe ook nog mijn laatste. En die is goed in de prijs gevallen inderdaad. Hij ging naar New York, won daar een grote prijs en werd als een ster gehuldigd. Lars uit Liemde. En toen kwam ik dus terug en toen werd ik diezelfde avond mocht ik in één keer midden in het dorp op het gemeentehuis gaan staan. Dat was echt geweldig om mee te maken. Lars is geen acteur geworden. Hij studeert nu bedrijfskunde in Rotterdam. Het was een eenmalig optreden. Ja, stop op je hoogtepunt. Ik kan het je niet zeggen wat de carnaval voor mij betekent. Ik kan het niet zeggen. Alles, alles. Ik hou van Glijn. Ik hou van Limburg. Meer kan ik niet zeggen. Zing met me, dans met me, zijn nog lang niet oud. Heerlijk wat een vegen en mijn wereld van goud. Gelijn, toen werd het stad van goud.
Ja, als je zegt Corrie Vermeer, dan zeg je eigenlijk vastelavond. Een fenomeen hier in de Wereldstad. Ze is hier niet geboren, ze komt uit Brabant. Maar ik weet zeker, als ze ooit de keuze zelf had mogen maken, dan was ze ontzettend graag hier geboren. En het is 1 brok energie. Hoe oud bent u nu? Over enkele weken is 95. En hoe gaat het? Ja, goed, goed. We hebben hier de grote Wereldstadoptocht, want Geleen is geen lampen gehad, maar een wereldstad met de carnaval vastelavond, zeggen wij. En Corrie, die draagt dat mee. Die is maanden van tevoren al bezig en haar items, haar uitbeelding, die zijn uniek. Ik heb ook eens een hele oude jurk van mijn moeder nog, van zo'n 100 jaar terug. En het gebit uit. Eerlijk waar. En ze heeft altijd, en dan wachten heel veel mensen langs de grote stoet op nummer 111. Dat is het mooiste wat er is. De optocht meegaan. Heerlijk. Die warmte wat je voelt van de mensen ook. Ja. Kijk daar eens even naar de hoge hakken die ze aan heeft. Connie is echt van, ik mag die Engelse term gebruiken, ze is echt van de high heels on. Heerlijk. Kijk, ik ben niet zo groot, maar als ik van hakken heb, kijk, dan ben ik wat, hè. Ja, dat is mijn wapen. We hebben hier in Geleen het Geleens vastelavondsconcours, een liedjesconcours. En daar wordt de slager, het carnavalsliedje van dat jaar, uitgekozen. En Corrie heeft dat in 2008 gewonnen. Hoe oud was u daar, denkt u? 82. En Corrie was als nar gekleed in een gouden pak. Ze glitterde en ze schitterde de hele vastelavond. En we hebben ook nog in dat jaar, met een bus zijn we naartoe gegaan, de Flarissen mee, Corrie mee, aanhang mee, naar de Zoepkoel in Venlo. Corrie Vermeer, uit Geleen. Heerlijk is dat op de bühne staat, hè. En je kan zo je eigen geven met het liedje. Oh. Het feesten, dat is het voornaamste. Het meedoen. Polonaise, enfin, noem maar op. Hè? Nou ja, als ik op stap ga ook, hè, dan zijn het geen mensen meer van mijn leeftijd. Ook veel 60-jarigen doen zoveel niet meer mee. Maar de jeugd, die is in opkomst. En daar moeten we het van hebben. In Geleen is er jaarlijks een medaille voor bijzondere carnavalisten. Goedemiddag, alaaf. Plezier de afloop. Dank je. Dan gaan we eens kijken of mevrouw Corrie Vermeer toe is. Vorig jaar ging die medaille naar mevrouw Vermeer. Goeiedag. Als Corrie de deur opent, het eerste wat nog kijken naar de show. En normaal is Corrie echt een stuk groter, maar nu niet. Maar Corrie... Het stelt niks meer voor, joh. Ik was steeds kleiner, man. Ja, maar goed, maar dat niet kunt weer, Corrie. Mijn carnavalshart, dat bloed. Ja, Corrie, dus wale medaille, get van positiviteit. Wel een hele Geleen met chique. afstand de beste. Flarissen brengt groet. Ze had de pantoffels aan. Dus haar zoon Nicole gelijk naar boven en heeft daar gelijk de hoge hakken gehaald. Nou, daar stapt ze dan ook zo in. En dan is Corrie weer 11 centimeter groter. Kan ze maar niet kapot zijn, hè? Ja. Heerlijk. Ik wou niet mee gaan dansen. Carnaval is ook dicht aan lachende tranen. Vorig jaar zijn er toch weer verschillende overleden. En de carnavalshart voelt dat gemis. Maar dan denk ik altijd vooruit. We gaan er tegenaan. Hè? Kom op, als ze van boven naar beneden kijken en ze zien ons allemaal weer vieren, dan hebben hun ook plezier. Boven natuurlijk, ja. Zo vermoed ik dat zelf. Het wordt steeds gezelliger boven, man, als ik kom. Het is nu wel gezellig, maar als ik dan kom, ja,
Ja, wacht even. Doe het nog 1 keer het refrein dan. Verkleur iets omhoog. Ga eens op die lolly. Hoppakee. Ze kennen elkaar van het conservatorium. Wat een strop, ja de glühwein is weer op. Wat een strop, heel de hut staat op zijn kop. Wat een strop, ja de... Okay. 2 geschoolde zangeressen. Samen vormen ze de Alpenzusjes. Wat een strop, eentje moet er naar de shop. Veel glühweinflessen, maar geen met een dop erop. Begin jaren 80 voor het eerst op tv. Nederlandstalige Tiroler slagermuziek. De Alpenzusjes van toen zongen traditionele Tiroler muziek. Vet! Hey! Ja la la, ja la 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 la. Ja la la, ja la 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 la. Veel glühweinflessen, maar geen met een dop erop. Chantal van Gelen en Kirsten Stroek gooiden het roer radicaal om. Deze Alpenzusjes zijn voor 100% gericht op feest. Ze hebben een nieuwe single uit die heet Weenie Weenie. Hier zijn de Alpenzusjes! Overal waar wij komen, daar willen we feest brengen. Lekker meezingen, mee blaren, gek doen. We hebben zeker wel een beetje dat Tiroler gevoel. Bij ons is het echt al een koebelletje wat er altijd terugkomt. Die tuba moet ook altijd wel erin zitten. Er moet een soort goede beat onder zitten. Dan gaat het dak eraf. Ja, we zijn natuurlijk geen act voor zittend publiek. Het is wel echt feest en mensen moeten wel echt los kunnen laten. En denken van yes, ik ga lekker feesten met die meiden. Het is zoiets moois, dat moet je echt gewoon voelen. Dat is een gevoel wat er echt van binnenuit komt. Je staat op dat podium en je zegt jongens, we gaan met z'n allen naar het hutje op de hei. En op dat moment zet iedereen de Polonaise in. Handen gaan op de schouders en iedereen gaat dwars door de zaal heen. En dan is het inderdaad leuk als je dan een beetje kan aangeven in je liedjes van wat je gaat doen. Ook met naar voren en naar achter. We gaan naar voren! En dan zie je al die mensen naar je toe komen. En dan zeg ik, ho ho, we gaan naar achteren. Ja, en dan gaat het hele publiek massaal naar achteren. Als je daarvoor staat, dat is zo, ja, dat is euforisch gewoon. Daar doe je het voor. Door corona hebben de Alpenzusjes de afgelopen 2 jaar nauwelijks kunnen werken. Oh, maar vanuit hoor. En dat heeft er behoorlijk ingehakt. Ja, kijk. Zo, hallo. Ik heb zeg maar best wel veel serieuze dingen mogen doen. En dat is prachtig. Zo, ik loop heel... Nou, zit er niet meer te veel jankogen? Wat gebeurde er nou? Ja, dat ontroert me, het raakt me, omdat het echt mijn levenswerk is. Ja. Het is toch wie je bent ook. En als ik dan nadenk dat het bijvoorbeeld 2 jaar stil heeft moeten staan, dat je niet hebt mogen doen wat je het allerliefste doet in je hele leven, waar je echt voor leeft, ook creatief gezien, hè? Dan in één keer helemaal in niks, dan kom je toch in een soort van zwart gat even. Je moet ineens heel je levenswerk gewoon, wat je opgebouwd hebt, kan je niet meer doen. Dus daarom raakt het me. Ja. We maken nog een rondje, we zijn van de partij. Handjes op de schouders in het hutje op de hei. Voordat ik bij de Alpenzusjes kwam, ging ik zelf fanatiek carnavallen. Ik hou echt van carnaval. Ik vind het een prachtig feest. En ik vind het een eer om de carnaval op deze manier te mogen beleven. Een emotie is eigenlijk ook als je iemand heel blij kunt maken. Om iemand even uit zijn dagelijkse sleur te halen. Om iemand echt even hun eigen stress van zichzelf af te kunnen laten glijden. En als jij daar een kleine bijdrage aan zou kunnen en mogen leveren, dan is dat ja, als mens zijn denk ik heel mooi te mogen doen. Maar alles begint ook al langzaam los te laten. Of slechts. Ja, maar toch een beetje.
stuiftrots van 3 jaar. Als je 3 jaar niet getrokken hebt, dan kan dat. Huub en Kelly Pelzer, vader en dochter en allebei zeer actief lid van de carnavalsvereniging. Even kijken hoe dat hier uitziet. Het is de gezelligheid en het groepsgevoel wat je binnen een vereniging hebt. Dus je werkt aan een wagen, maar dat doe je niet alleen, dat doe je samen. Je organiseert veel activiteiten, doe je ook samen en je geniet er ook samen van. Hun vereniging CV De Narren uit Sittard heeft een primeur dit jaar. Een prinses in plaats van een prins. Kelly is hiervoor officieel gevraagd. En morgen gaat het gebeuren, hè? Ja. Hoe voel je je? Zenuwachtig. Op het moment dat ik als vorst op zoek ga naar een opvolger, dan word ik ook ingefluisterd links en rechts door mensen die zeggen: oh ja, je kunt eens aan die denken, je kunt eens aan die denken. En de naam van Kelly werd daar al langere tijd in genoemd. Dadelijk komen ook het oud-prins, die stellen neven ons op bijeen. Dan moeten we even een paar keer goed aanslaan. Maar dat zeg ik wel erbij, maar doet dat dus ook. Ja, dat netjes overkomt. De carnavalswereld aan zich is in Limburg denk ik nog erg traditioneel. En wij gaan toch als een van de eerste carnavalsverenigingen hier in onze omgeving een prinses uitroepen in plaats van een prins. Ja, ik vond het altijd wel oneerlijk dat mannen het wel mochten en vrouwen niet. Eerst die kleine zwarte. Die cape omhangen, dat is met onze bouwvakkers met die dikke vingers een beetje lastig. Daar hebben we altijd problemen mee, maar dat hoort erbij. Heet dat goed? Kom dadelijk. Wat van Heesen. De installatie vindt plaats in de kerk van de wijk Overhoven. Hier wordt Kelly zo meteen officieel tot prinses van de Narren uitgeroepen. Dat is even natuurlijk een spanning, want wie staan ze erop? Hè? Dat hebben we allemaal nog niet gezien. Normaal zou dat nu een opbrengnummer zijn geweest. En daar zijn ze dan. Kom maar even hier staan. Ons nu aanstaande hoogheden. Dat is eigenlijk wat de koning is voor Nederland, is de prins van de vereniging. En naast de prins, of in dit geval prinses, staat ook een jeugdprins. Ook hij wordt vandaag officieel geïnstalleerd. Die liedjes die ken je al zo lang. Ja, die heb ik ook vaak genoeg gezongen, maar dan niet om prins te worden, maar om prinses te worden. Nu is het eindelijk zoiets. En nog nu slaan we aan. Het zet wel de deur open voor alle meisjes en vrouwen na mij. Ja. Iedere meisje dat dadelijk denkt, ik wil graag prinses worden, die kan erop aan de jas trekken en zeggen: hey, hallo, denk je ook even aan mij? In het volste vertrouwen dat vanaf nu het Narrenrijk Overhoven op prinses Kelly de Eerste mag boeien. Proficiat. Na ruggespraak met mijn wijze raad kondig ik af dat ik aan de narren zal bewijzen dat er gaarroet niet zoveel verandert met een prinses in plaats van een prins. Dat iedere keer als er prinselijke spraakverwarring is in de vorm van prinsenzitting, prinselijk paleis, etc., ik een pilsje te goed houd. Dat ik mij zal gedragen zoals van een prinses verwacht wordt. Ja, de mening die ik vooral met me meedraag is dat wij er altijd iets van kunnen maken, zolang we ons maar inzetten. Carnaval leeft ook achter de deuren, carnaval dat leeft in ons. En niet alleen maar als we de grote feesten kunnen vieren die we gewend zijn. Zolang we luisteren naar ons vastelavondshart, gaat ieder jaar de vastelavond op zijn eigen manier van start. Overhaven, alaaf. Overhaven, alaaf. Overhaven, alaaf. Carnaval staat voor de deur.
En er kan meer dan verwacht. Prinses Kelly opent het volksfeest morgen officieel met het ophangen van de nar. En net als bij de narren in Sittard zullen de komende 4 dagen de vossen, de krabben, de kruikenzeikers, de lampengatters en al die andere zuiderlingen hun carnavalshart ophalen.